Premier Pisas Curaçao zich gaat omtoveren tot een Blue Nation. Dat heeft natuurlijk allemaal te maken met de Blue Wave, deelname aan het WK. De komende maand zal Curaçao zich omvormen tot een blauwe golf. Gisteren presenteerde de regering van Curaçao het programma Blue Nation. En volgens Pisas is dat een programma dat veel meer behelst dan alleen maar sport. Blue Nation is een nationaal programma dat zich de komende periode voortdurend zal ontwikkelen en verschillende activiteiten in de gemeenschap zal omvatten. Ministeries, overheidsinstanties, bedrijven, vrijwilligersorganisaties, wijken, scholen en burgers bundelen hun krachten om van de maand juni een periode van eenheid en nationale trots te maken. Aldus de premier, en we horen daar de komende tijd nog veel meer over. Maar bij de presentatie van de Blue Nation was voetballer Tahi Chong ook aanwezig. Mooi om te zien dat we ons op deze manier voorbereiden voor deelname, historische deelname aan het WK.